kijkers. Alice? Ja? Je hebt me op de camping gekregen voor de derde keer. Goed, hè? Ça qui a mal fini. Je vais devoir frotter une heure et demie. Et puis je m'emmerde, ça n'arrange rien. Et comme on dit, le malheur des uns, chacun sa merde, oui j'ai compris. Aidez-moi. Je me sens si seul. Laissez-moi, c'est mon droit d'être déprimé dans mon fauteuil. Het verhaal nog van Karel de Stoute. Die heeft ooit dat hele dorp hier uitgemoord. Of stad, weet niet wat het toen was. In ieder geval de stad Dinant. Laten we daar maar even ophouden. Als u alle ins en outs willen weten, kijk even onze filmpjes terug. 2020 naar Avignon en weer terug. We hebben dat hele verhaal hier uitgelegd. Moet je zien. Zo. Hoi! Y'a l'espoir d'une lueur. Que demain sera meilleur. Mais j'en ai marre d'être déprimé. Et ça me déprime d'en avoir marre. Mais à quoi bon me réveiller? Je préfère dormir toute la journée si c'est pour vivre ce cauchemar. Mais pourquoi j'ai plus de peine que les autres, alors que les autres n'ont aucun problème? D'ailleurs, est-ce que... Ici. Eh bien, Zoran, y allez, y allez. Bonjour. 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 Hey. Maar kijk daar achter. Ja. Achter die heuvel daar zo. Daar ligt de grens. Dat is Frankrijk. La douce France. Ja, daar gaan we vandaag niet heen, want we gaan vandaag naar Chimay. En Mark traint alleen dag 1. En dan rijdt hij alweer op kop. Ja, mon caca qui a mal fini. Je vais devoir frotter une heure et demie. Puis je m'emmerde, ça n'arrange rien. Et comme on dit, le malheur des uns, chacun sa merde, oui j'ai compris. Kijk dit. Dit waren de richtingaanwijzers. Nou, even voor alle kijkers. Het fietspad is dus klaar. In ons boekje staat het toekomstig fietspad. Maar het is dus klaar. Dus wij nemen nu het fietspad naar Chimay. Iets na Marienburg. En Mark heeft weer chance met alle hondjes. Hallo! Oh, hij zegt het lijkt een heel lief beestje. De bicyclette, oui. Ah oui, c'est vrai. Est-ce que tu peux prendre une photo? Parce que nous aussi, on a pris une photo. Ça vous dérange que l'on prenne en photo? Oui. Voilà. Ok, ça va. Le photographe qui fait le photographe. Un moment. Allez-y. Dat wou ik net zeggen. We moeten stoppen. Nous avons payé taxe pour la route. 100 euro pour... Nous avons en route, nous avons un travail, un tour de France. Ah, ok. Ok, en mode sportif?
utilitaire, loisir. Sportif, sportif. Sportif. Combien de kilomètres aujourd'hui? 100, 75. Tout ça, c'est pas de leur faute à ces égoïstes au bonheur obscène. Nou! Nou! Nou, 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 we zijn er! Vroeg in de middag. Het was een mooie, ja, vlakke route over het, ja, een oud spoorweggetje. We zijn er nog niet, want we gaan nog naar onze overnachtingsadres. Dan met de stoppen vasthouden. Gaat goed. Zo. En dat is 5 kilometer verderop. En er is nog 10% klimmen. Het is echt een pittige klim. Maar we hebben zo weinig hoeven doen vandaag. Zo, we zijn aangekomen. We zijn vandaag in Chimay. We zijn in Chimay. Een fijne route gehad. Met dank aan Paul. Paul Benjaminsen. Ja. Van het boekje. Fantastische route. Fantastische route. Ja. Paul, die route in jouw boekje, die zei toekomstige fietsroute, die is klaar. Dan weet je dat. Dan kun je het boekje aanpassen. We gaan lekker het centrum in. We nemen jullie mee naar een biertje. We zijn in Chimay, waar een biertje gebrouwen wordt. Dus daar gaan we nu naartoe. En zit die man er doorheen te kleppen, dus ik hoop dat jullie ons horen. Stil jullie! Yo! Yo! Ja, nee, dus we beginnen hier in Skoermol, dat is de abdij waar de Chimay gemaakt wordt. En dan kronkelen we helemaal tot Rochefort, de tweede trappist. En dan moeten we helemaal naar beneden tot Orval. Jullie zijn beroepsdrinkers. Nee, dat is de kaart in ons. Wij stonden weg. Oh, de kaart was in de weg. Wij zijn onschuldig, het is de kaart zijn schuld. En dan de hele week stom dronken. Ja, maar het is wel meer kilometers. We doen dit weekend maar 60 kilometer. Ja, we zijn aangekomen. Nummer 104. We zijn er. Ja. Oké. Nou, mooi. Ik zou zeggen dat het zijn. Daar is het Rode Duin.